Oh, hij is nog niet meer op weer normaal. En we zijn allemaal... Ja. Zelfbouw. Ik zie dit veel bij veel klanten. Maika, ze hebben een betere tuintje dan jou. Dit is toch een luxe. Het is alles comfort, hè? Maar dan weet je. Kijk, een paar vroeger aan het zien. Met een kleine erbij. Ja, mooi hoor. Oh, je hebt het allemaal, ja. Ja, waar is het? Hè? Waar is het vandaan? Ik weet het niet, ik heb niet gekeken. Ik ken het oh god, jouw bed size komt bij je, dat is big man. Oh my god, dat is big. Voor het nieuwjaar, dat weet ik. Wat is bad? Heel veel klanten zijn bezig. Zo groot. Een bad aan de slaapkamer. Dat is toch groot, ja, nee, het is een nieuwe trant. Ja. Het is een nieuwe trant, maar het is groot, joh. Wat is jouw gast om een money from? Ik kan ook jou weer een miljoen. En ja, dan kun je weer een miljoen euro bij. Nee, maar echt mooi hoor. Gedaan. Jullie mogen wel leven nou. Mooi hoor. Ja, net zo nee. Ze hebben echt leuk gedaan, joh. Leuk, dit is babykamer. Ja. Mooi hoor. Chic. Hé, en wat dan net? Rihanna wil lachen. Ik heb het op film gezet, hè. Oh. Hallo. Maya, Laija, hallo. Hallo allemaal. Wat heb je daar? Van wie heb je die gehad? Oh, mooi hoor. Jabberkooi, mushkil pariyai. Kijk Alena, kijk. Kijk Alena. Daar is Alena. Kijk jij Alena? Ja? Jij mag wel een foto. Ja. Ja. Het ziet er lekker uit allemaal hier, hè? Ja. Oh my god, kijk, food hier. Zoveel eten. Jullie hebben echt veel werk gedaan hier, hoor. Hé? Niet normaal. Dat Thomas zo goed aan het helpen, hè? Ja. Waar waren jullie geweest? De man bent een nacht op this like. Sam, je hebt waar ik zou eten. Pittig? Lekker hoor, Thomas. Hi. Ik heb lang geen roti gegeten, jongen. Lekker, joh? Ja, lekker. Heb je warme hoofd van die ene? Ja, het was lekker, man. Jij hebt alle roti. Nou, ik weet niet wie er alle roti heeft gegeten. Ik heb alleen maar 3. Nou, wij zo Ik heb alleen maar 3 roti, hoor. Noah, wat heb je daar? Zandvoort. Goed, hè? Hij komt zo, hij komt zo. Hey, opa. Goeiedag, Jochie. Wauw, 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 wauw.
Nou, dat kan ik dus nog van mij komen. Hun hebben nou zin. Hier, film een stukje. Hij staat aan. Ja, ik zeg toch aan, ik voel het af en toe zin in. Thomas, jij danst helemaal niet, man. Ja, wacht even. Mai!
En nu gewoon de dansje met z'n tweeën. Ja, normaal. Ga ze in de staansdansen, Sammy. En nou in Onder de indruk ben ja, ik ben... Mike, je hoeft niet zo slijmen, ze hebben geen erfenis. Nalini heeft ons uitgenodigd en ja, ik ben toch onder de indruk dat mijn nichtje is. En hier ook een nichtje en allemaal... Hij geeft nooit veel trekken. Francie? What? I stood in the picture. Nou, jongen, nou, doe mij dat. Jij bent vast? Ja. Nou, film je wel. Ik heb ook altijd moeite mee.